zingt non-stop. Maakt alleen maar hits, geen flop. Vroeger zingt non-stop. De arena op zijn kop. She's no ordinary type, and boy you wonder, she's so sick of lonely nights. She's come for you. When she's looking in your eyes, it's a warning, 'cause she never leaves a note in the morning. And you know it, she's gonna get you. All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, but all that she wants is another baby. Yeah. All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, but all that she wants is another baby. Yeah. Wat zei ze toen tot... Hè? Volgens mij al bochten. Oké, die kan ik op mute staan. Oh. Drummer. Als het goed is, moet zo'n nieuwe album. Ja. Dat is over eerlijk gezegd goed te testen. Test. Jeroen Lens, ik kan ze zelf eens roepen of ze eens horen. Test. Ik hoef erop maar gewoon test. Met Ajax gescoord. Nee jong, die kleurtje van Feyenoord. Ja, volgens mij. Dank je Jeroen, dank je. Bye. Some magic in my pocket and I wondered if you'd take it. I am being sentimental, but I need you now. Oh, let's take a trip, get a villa in Ibiza. The ocean's on my mind and it's where I wanna meet you. Let's take a trip, get a villa in Ibiza. Villa in Ibiza, villa in Ibiza. Ja jongens, laten we beginnen.
we komen zo in beeld. Ik ben nog eventjes bezig met pure waanzin. Zijn ze die huizen lenzen, zijn ze toch verder te veel? Roep eens even jongens. Jij kwam zo naar me toe, jij was veel stoerder dan mij. Ik zat te kijken wie niet, maar jij wou dansen met mij. En je zong een lied en je zong amor en je zong waar ik zeggen wou. En je ging me voort, maar toen ik bevroor, zei je stiekem ik hou van jou. En wat er toen met me gebeurde, ja dat leek wel een droom. En ik zag duizenden kleuren en ik wilde je zo. En ik droom en ik droom en ik droom en ik droom. Wanneer zing jij en ik samen, zing jij je lied van amor. Dan neem ik jou in mijn armen, waar onze liefde is mooi. Wanneer zing jij en ik samen, en dans je tegen me aan. Dan zal ik jou nooit verlaten, zal ik je nooit laten gaan. Jij kwam zo naar me toe, jij was veel stoerder dan mij. Ik zat te kijken wie niet, maar jij wou dansen met mij. En je zong een lied en je zong amor en je zong waar ik zeggen wou. En je ging me voort, maar toen ik bevroor, zei je stiekem ik hou van jou. En wat er toen met me gebeurde, ja ik wel een droom. En ik zag duizenden kleuren en ik wilde je zo. En ik droom en ik droom en ik droom en ik droom. Wanneer zing jij en ik samen, zing jij je lied van amor. Dan neem ik jou in mijn armen, waar onze liefde is mooi. Wanneer zing jij en ik samen, dan zing Hey, ook weer. Ah, je toch? We hebben er heel lang op gewacht. Ja, je hebt er zitten lang op gewacht. En dat bedoel ik. Dat bedoel ik. Ah, ja. Ja, dat is ook echt. Dan zal ik je nooit laten gaan. We zijn die Bas en Carmen. Onder het shop zit free. Die grillmeester himself. Het was natuurlijk een gedoons om alles goed in beeld te krijgen. Maar we hebben en de barbecues even goed in beeld. En we hebben het vuur even in beeld. Ze zeggen het ook goed, hè? De barbecues. Barbecues, ja. Een groot groen ei en dit zit veel een klein groen ei. Hoe je zin op Ja. Felle lichten schijnen in de kroeg. Tap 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 bier. Sappies drinken alcohol in mijn bloed. Zie je mij zie. Ik wil weten van nou ondergoed. Loop geen blauwtje, doen het goed. Want ben in die wappie. Ja, dat is erg belangrijk. Ja. Dat echt flink aan de gang gewoon vandaag. Mensen, Bas. Weer hoog. We moeten die kratjes weer lijken krijgen. Ik ga me te moeilijk of was het een beetje opschrijven. Dat wel het wel zeker. Ja. Die zoveel verschrikkelijk waren weer gehad. Maar dat was meer eigenlijk van de stress. Dat we altijd kabels vergeten. Maar toen was het niet per se. Dus in de kabel halen. En ja, ik zit ganz verder. Dus Dit is een huljes. er gebeurt er gewoon helemaal niks. Dus ja, rondgeleid een biertje vandaag. Dus, we hebben de winnaar van het Songfestival de helft van hier. Ja. Ik was gehoord. Hoge uithalen worden gedaan. We hebben een fantastische verrassing. We hebben gewoon geen uitloop hebben vanavond. Zodat je allemaal naar de fantastische finale van Feyenoord kunt kijken. Want ja, zeg ik eerlijk. Veel meer gehoord. Echt met dat stoel is dat Feyenoord van voren vanaf. Nou ja, goed, ik bedoel, ik heb nooit niks met Van Gaal gehad, maar dat was wel een fantastische uitspraak met 4-1. Ja, dat is waar. Dus ja, het is het grootste evenement voor Angers in Rotterdam. Ja, hij had het toch verloren, ben ik bang. Maar de finale is toch niet vanavond? Ja. Ja, daarom. En Van Gaal moet niet denken. Het is playback show op Pico. Ja. Dat is
zomermixshow van Henny Huisman. Ja, ja. Voor Jan Smit. Dat wordt mensen wel nog leuk. Die Ja. show. Dat wordt mensen... Wat voor? Ik zal hem ook... Maurice, kies voor jou even even. Ja, ook dat speciaal vind ik al even een nummer van een zwarte finale opgenomen. Ja, is het zo? Camera, ja, het is iets zinnig voor dat alle gaat om te draaien, want we hebben het ons in beeld. Toen ik vooral Os en de rug zien, en toen ik niks in van op die grill. Je hebt nog even gestierd, het is niet dat je nu al meteen aan de gang wordt met de bal. In de hoge zaal, zo'n heinstoere sterke taal. Oh, we gaan eerst even het marineren nog. Pak je pilsje, pak je een glasje wien. Bakoetje, wat je wil. Tas koffie mag ook nog. Dan gaan we hier een tasje. Gaan we niet al hangen. Niet meer lang. Dan gaan we even de camera nog op die grill rijden. Plaat. Klikken. En dan gaat Remco nog iets muziek erop zetten. Als het niet echt te gek wordt, Remco, dat zeg ik je nu al, dan ga je het goed zetten op bezoek. Lied op het naam. Hoor je nog staan komen en wie zag de troubadour, de troubadour zing. Ja, ja, la, la, ja, la, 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 la. Zing ja, ja, la, la, ja, la, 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 la. Hij zong een klooster stil zijn lied van een mirakel dat geschiet. Ook als geen mens het wonder ziet, de troubadour. Van vrouwen in fluweel of grijs zong hij de harten van de wijs. Zijn liefdeslied ging mee op reis, de troubadour. Hij zong voor boeren op het land, een kerelse lied van eigen hand. Hij was van elke wijnstand. En je mag gewoon rustig ook het appje schikken als je zegt van de muziek is echt gewoon zo waardeloos vandaag. Is er. Heel zijn leven lang Dan kent dat. zijn eigen lied, zijn eigen zang. Hoe is het allemaal job? Ja, ik ben het echt redelijk klopt. Nu al hè? Ja, nee? Simpel staan begonnen. Ja, lekker een zomers muziekje. Dat vind ik wel chic. Dat vind ik Zomer wel in het zuien. Ja. Aan het barbecue lied, gewoon wel zeer zeker. En we gaan ook nog even André omdraaien. Maar jongen, dat kan allemaal. Ja. From Jamaica to the world, it's just love. It's just love. Yeah. Why must the children play in the streets? Broken hearts and faded dreams. These are not to everyone that you meet. Don't you worry, it could be so sweet. Just look to the rainbow, you will see. The sun will shine till eternity. I've got so much love in my heart, no one can tear it apart, yeah. Be the love generation. Yeah, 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 yeah. Be the love generation. Come on, come on, come on, come on, yeah. Be the love generation. Yeah, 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 yeah. Be the love generation. Ooh, yeah. Don't worry about a thing, gonna be alright. Don't worry about a thing, gonna be alright. Don't worry about a thing, gonna be alright. Gonna be alright. It's our love, you know. It's our love. Omdat uit natuurlijk niet, als we denken, we hebben ze toen over daar. Dan ga je dan over draadloos frituren. Ik heb van Rick ook alles van Makita. Alles. Ja.
Dus ik stel voor dat Rick gewoon Dan even geen uitstukje. That love. Ja, You know what I'm net toch talking goed about? contact met de toerlichtje. Be the 18 dat dit zo met de generation. Yeah, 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 yeah. Be the love. Ik denk wel een airfryer. Rick, als je een airfryer op Makita hebt, dan zou ik even een foto voor jullie komen. Even maar af. En het tussen zit je op dat... ja. Oei, ik kom weer goed. Be the love generation. Ik heb het gewoon even pakken. Ik kan Yeah, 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 yeah. Be the love generation. Come on, come on, come on, come on, man. Be the love generation. Ooh, yeah. It's our love. Be the love generation. Ja, nog gebeurd. But we got love, yeah. Hey, zelfs het rijden op Spotify lukt je toch niet meer. I always wanted a girl just like you. Such a purity. Pretty young girl. Zo dicht moet met de tafel draaien. Ik wil alleen niet gewoon een DJ moeten hebben dan. Ik word er vandaag iedereen komt in een spits. Ik heb er ook Bas heeft ook Ja, maar even tussendoor. De Lu wat ook echt willen met barbecuen. Ik ken dus de marinade voor bij de roastbeef. Dat kent je gewoon maken. En het is gewoon de ingrediënten wat op het liefst gestaan. Dus allemaal even bijeen doen, even mengen. En dan in de ijskast zetten. Als ze dus op het vlees, hè. Het vlees kent ze het beste als ze hem even droog deppen met het keukenrol. Daarna dat je dan een beetje peper en zout over. Vries een beetje in bij de keng. Dan deed ze de marinade erop en in de bak. Dus dat ze dat vlees even tussendoor kan ze nog erop suppen. En dan laat we het dadelijk, als we hem op de barbecue doen, ja, dan halen we het weer eraf. Of dan halen we hem uit de bak. Maar als ik dan zit er in ieder geval even in de marinade, dat is wel lekker. En dan beginnen we zo aan de zalmbonbons. Dus ik heb van langzaam mogen gezet gewoon gaan eten of niet? Heb je nog geen hongereren? Dus je hebt altijd honger. Ja, goed. Valt niet te zien. Ik heb gisteren al een klein voorproefje gehad, dus... Ja, ik zag gisteravond op de app het foto's voorbij komen. En, ja, het beer smaakte goed in ieder geval. ik wil zeggen, volgens mij gewoon ja, lang geleden. 1 op 1 na. Voor elke korrel zout waren een flesje beer zorgen. Ja. Dus het is, eigenlijk is het een klein wonder dat zie je steeds vandaag. Ja. Vrij een half uur langer raak ik al voorbereiding, dus dat is ook weer... Goed, dat doen we allemaal voor dik. Gelukkig. Carmen smaakt de wien goed. We hebben hier iemand aan de zeelijn staan, maar goed, Carmen kunt dadelijk gewoon de rest van de show presenteren. Sfeer vol zin. Als we een kastje land in. Geef een overvoer. Ja goed, we gaan natuurlijk al de uitzendingen op die grillen die we vorig jaar hebben gedaan. Ja, fantastische leuke edities ertussen gehad. Ik was hier wel Bas natuurlijk aan het opshoppen over zijn boetekeuken waar we aan de gang gingen. En we gaan dat ook bij ons doen, ja zeker. Dat gaan we doen. En we hebben al voor goed geschuurd. Ja, april wel niks, mei wel niks. Jongens, tot op 22 mei dan, ja dan zal het toch wel goed weer zijn. Je ziet of er dat Jelgo erg goed in zit, in het schatten van weer. Dus, alleen het zit dus altijd met. Ja, het zit dus altijd met. Ja. Dus dat is echt fantastisch. Ik hoop dat je er allemaal toe is druk zit. Laat ook even een veilige groepsfoto voorbij komen. Op Facebook of op de Insta. Wie je gezellig onder het shop bij jullie bijeen zit. Of misschien zit je wel onder het tentje. Ik weet het niet. Dat we eens een beetje een idee krijgen van wie vult het er eigenlijk uit vandaag met grillen. Het nog eens vragen aan Bas nu voor het eerste rondje voor de zalmbonbons. Dat is niet goed. Ja, hij had het eigenlijk zo goed uitgelakt. Dat kende eigenlijk niet. Ik snap het zelfs. Maar die zalmbonbons heb je nog niet uitgelachen. Hij is er niet uitgelachen. Nee, maar Buff snappen het al. Ja, ik snap de het roastbeef. wel. Oh, nou, de zalmbonbons, dat begint voor zo aan. Oké.
Dus maar dat is voor de roastbeef. Oh, dat wordt de voorbereiding, ja. Ja, Dus, voorbereiding. Ja. ik ben- Even laten marineren in de ijskast. En af en toe ook als ze dan de ijskast loopt om een puntje eruit te halen. Shop nog even de marinade met een lepel over het vlees. Tot het lekker kan intrekken. Kijk, dat zijn de tips. Daar heb ik van gedaan. Over een plekje draaien en dan gaan we Ja, daarna zeker. dus... ja, af en toe komt het water van de tent af. Ik heb ook gewoon zeker naar de deur, moet ik zeggen. Morgen zal het wel plat liggen worden. Brother Bellis on the back. Dat mag ik toch vriend. Oh ja, dat mag toch niet. Cruising down the Nou, dan zit er maar één freeway in ding the op. hot, hot sun. Suddenly Nog een kratje red sneller lights, vooruit. flash us from behind. Loud voice booming, please. We rijden nog even een plekje en dan zijn we zo bij je terug met de voorbereidingen van zalmbonbons. Policeman taps the shades and sell a Chevy 69. How bizarre. How bizarre. How bizarre. Destination unknown as we're pulling for some gas. Officially placed a poster reveals a smile from the pack. Elephants and acrobats, lion, snakes, monkey. Billy speaks righteous, Sister Cena says funky. How bizarre. How bizarre. How bizarre. Ooh, baby. Ooh, baby. Zeg, Maries, ben ik nog wel goed te verstaan? It's making me crazy. Of overstuurt er dan? Every time I look around. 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 It's in my face. Ja, maar ik ben nu toch wel te verstaan, of niet? Steps up, says the elephants live town. People jump and jive and the clowns are stuck around. TV news and cameras, there's choppers in the sky. Marines, police, reporters ask where, for and why. Billy yells, we're out of here. Cena says right on. Making moves and starting grooves before they knew we were gone. Jumped into the Chevy, headed for big lights. Wanna know the rest? Hey, by the rights, how bizarre. How bizarre, how bizarre. Ooh, baby. Ooh, baby. It's making me crazy. It's making me crazy. Every time I look around. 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 It's in my face. It's in my face. Ooh, baby. Ooh, baby. It's making me crazy. It's making me crazy. Every time I look around. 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 It's in my face. Ooh, baby. Ooh, baby. It's making me crazy. It's making me crazy. Every time I look around. Every time I look around. Every time I look around. It's in my face. Yo sé que tú piensas en mí, tú dices que no, pero sí, a mí no me miente. Discúlpame si te mentí, no fue mi intención ser así. Déjame que intente comenzar de nuevo. Tú quieres, yo quiero, esto no pa' luego, no, no, no. Que si lo hacemos una vez, pasa que de dos o tres ya dejemos el juego, no, no, no. No lo pienses, mami, tanto, dale y ven, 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 ven. No lo pienses, mami, tanto, dale y ven, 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 ven aquí. Tú conmigo solo, ven, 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 ven,
hoofd, kom op en zeg dat je dan bent. Ik voel me goed als ik met jou ben. Nou zeg maar wat je vindt ervan. Kan ik je boeien, heb je bindingsangst. Als ik die probeer dan maak ik minder kans. Never dat ik mezelf dan vergeef. Oh nee, oh nee, oh nee. Ik weet zeker dat je aan bent. Wel veel, maar ook een beetje bang bent. Misschien omdat je iets te veel naast Zo. Dat ziet er goed. Als je een toescheurcamera heet, jongens, dat wordt fantastisch. Bas, hou hem eens even voor een andere camera. Dan kan de toe wel een beetje wie het voorwerkt voor de bonbons hoe het ziet. Hop. Dus er was al van alles onderheen gemengd voor de bonbons. Ah, dat benemend daar. Dus als je nu toes met zitten doen, zo wiet is Bas al de met. Als je nog moet beginnen, nou ja, goed, ik zou zeggen, wie is immers aan dat je op bezoek hebt. En dan laat je dan eventjes het een en ander onder elkaar mengen. Ja, dan als je het een beetje in beeld wilt houden aan de kant, dan lukt dat of moest de hulp erbij hebben? Nee, gaat wel lukken. Ja, de zalmbonbons, daar gaan we dan aan beginnen. Wat gaan we doen? De ingrediënten die heb je gezien. Die heb je als het goed is ook in de supermarkt of ergens woest een lekker stukje vis. Ja. We zorgen dat van Raoul al op Instagram voorbij komen. Is echt een richtig visje wat eruit. Dus dat kent er wel wat met. Wat gaan we doen? De plan is ook in beeld. Ik ben nog even zelf de ingrediënten bij het zoeken. We beginnen met de lenteuitjes en het pepertje te snijden. Hè. Hou wel bij het pepertje de kense peetjes erin laten. Hè. Want de kense, dan worden ze wel get pittiger. Maar de kense ook gewoon eruit halen. Mocht ze ook een plankje hebben, hè. Zo'n cederhout plankje voor de lui wat dat hebben. Laat hem even in het water wijken. Dat we dat eigenlijk terug. En als we dan de bonbons op de barbecue gaan liggen, dan kan ze zo lang mogelijk laat hem even erop liggen dat we ze dadelijk op de barbecue liggen. In totaal moeten die bonbons ongeveer een minuut of 8 tot 10 op de barbecue. Lekker roken doen ze dan door die plankjes. Je krijgt een heerlijke geur in de tuin of hoe ze zit onder de overkapping, etc. Wat gaan we doen? De geest had ik voor die marinade. Geest de sojasaus mengen. Dat is gaat wasabi pasta door. Dus niet zich ook de ringetjes, hè, de lente-ui en de chilipepers niet voor die ringetjes. Afhankelijk van hoeveel bonbons ze wil maken, heel ze de ook gewoon gaat over. Hè, want dat is straks ook een beetje garneren eroverin. En de rest van die chilipeper en de lente-uitjes, deze bij die marinade. Dat deze zich ook de limoen, als je niet zich erbij in partjes. En dat deze zich ook erbij. Dat reurt ze allemaal onderheen. Ik heb het dus straks al even laten zien. Ik zal de bak even erbij pakken. Ik ga dadelijk ook nog het snijden en ik ga nog het maken. Ja, dan ziet het zo goed, hè. Doet ze even lekker intrekken. En dan doen we dadelijk gewoon voor die op de plankje liggen. Tussen die John ik ook al gaat de lente-uitje en de pepertje nog even gaat snijden voor de garnering. De mannen zullen weer een pleitje opzetten. En dan komt we over een paar minuten. Als iedereen de marinade etc. af heeft, gaan we dan boven de plankjes op de barbecue liggen met de bonbons erop, dat we langzaam wel kunnen gaan proeven. Dus Remke zal een pleitje opzetten. En pleitje, ja, misschien weer een van de Swan Songfestival nummer. Ja, wil we dat horen? Er was een nummer op en dan deze gewoon de foto van Chantal erbij. Dat is altijd, dan heb je het afleiden. Dat is het één ding waar ik het wel mee eens ben dan. Hij heeft zo'n foto van Chantal. Ik heb zoveel Swan-foto's van Chantal. Ik heb behangen wie ervan. Oh. Wacht, dan ga ik ook een lekker nummer goed zoeken.
Geef ze nu een nummer uitzoeken. Ja, doe maar zo nu nog dat ding zoeken dus. Remco, vorig jaar was het gewoon hap, tak, tak, tak. Ja, dat is het nu ook alleen doen als nu Chantal Jansen waren. Voor het just een geoliede machine, dan hoefde ik maar de 7. Hallo, dat geoliede machine heeft ook al een jaar niet gelopen. Ah. Dit is een diesel, hè, even opstartproblemen. Zoals je op voetbal valt, Remco, of niet? Ja, maar ja, dan heb ik dat eigenlijk het ganse seizoen aan het einde werk waarschijnlijk. Heb je wel iemand in het team zitten dat wel eigenlijk gewoon... Ja, Michael Teuns. Ja? Michael Teuns, jongen, Dat hij heb reed ik wie de sper. Geen gedoens, hè, Michael Teuns. Maar we hebben een goede trainer, hè? Ja, Sander Doormans. Hij is ook een ganse training goed bedacht, De dus ik knuffel zei bij. het tegen mij. En dan Kumper daar had er maar een kleine veld ter beschikking. Ja, ganse training van niks Van bedacht. klotten. Nee, ik ken ze niet alles hebben in het leven. Nee. Niet alles, maar wel veel. Is het wel zoiets, of niet? Ja, ik ben zoiets. Best toe zoiets. Oh ja, Je hebt toen Chantal klaar. Ja, Chantal is veilig te voor. En dan bedoel ik niet van Erika. Doe op play, is dat nou zo moeilijk? When you're feeling alright, everything is uptight. Try to sing a song that goes ding, ding it on. Hey Bas, dat soort wets. Ik laat toen gewoon die microfoon aanstaan. Dus als ze denken zich moet je het roepen nu over wat ik hiervoor ben aan doen, dan kent dat gewoon. Ja, ik heb de lente-uitje heb ik gesneden. Ik heb de pitjes uit de peper gehaald. Mag ze lente-uitjes snoeien in de herfst? Dat is eigenlijk de hoofdvraag. Ja, qua temperatuur zeker wel. Ik denk dat het gewoon een beetje huilen is voor het uitje vandaag. Ach, je moest het zelf, het zunken en hoe zo. Ja, precies. Daarom zijn we ook hier vandaag natuurlijk. Hè. Dat klopt. Ik heb toch immer, wat ze dan de zet achterweg weer best aan het knieën, Bas. En dan heb ik toch immer, dan zit ik nou Charm te kijken wie ze best aan het knieën, want dan zullen we naar echt heel ver binnen kijken. Nou ene dat gewoon super goed kent. Okay. Maar ja, ik weet dus dat gewoon, nog een dikke kater is van gisteren, dus ik ben eigenlijk het wachten tot ik in de klauwens niet sta. Ja, dat is er gebeurd, hè. Is al gebeurd, ja. Ik drink me nog een slukje. Ja, dat is goed. Dat is goed voor de bloedsomloop. We gaan Carmen dadelijk ook in de microfoon geven, dat hebben we wel in de gaten. Je ziet het ook op de Instagram, Ramco. Kunt al van alles een beetje binnen zo? Of, Ja, toen straks kwam er ook binnen. gaan we nu een beetje tegen? Van alles gaat. We hebben net Tom, volgens mij zijn de 30ste verjaardag al een vieren. Oh, dat is altijd gezellig, ja. Dus sta ik op verjaardagsgeuk, dat komt wel af. Dat sowieso. Zou wie kreeg toch wel open naar deze uitzending? Zit hij hier? Ja. Ik heb de auto hier voor staan. Daar kan ik nog wel naar binnen rijden door dadelijk. Zo. Maar ja goed, Urkie Grill heb van vorig jaar juli de laatste keer gedaan, Remco. Ja. Juli, augustus, september, oktober, november, december, januari, februari, maart, april. We hebben langer Urkie Grillen niet gedaan en toch voor vorig jaar het seizoen wel hebben gedaan. En inderdaad, in de tussentijd helemaal niks meer gedronken. Dat is zo gaaf. Ik heb een nieuwe hobby. Eten. Nee, Oh. karmelieten. Ja, met z'n bier drinken. Op een gegeven moment moesten we toch een tandje bier zetten. En dan kwam er geen kats op wie ver kwam met het idee. Hij zei, ik heb een nieuwe hobby, karmeliet drinken. Ik zeg, dat is nog eens echt een hobby voor mij. Ja, en sindsdien een nieuwe ijskast gekocht. Want ja, die ijskast waar daar ging dus juist. Nee, als ze er recht op zat, zo 5 en een half flesje achterin. Dus 5 en dan worden een halve vrij. En nu heb ik één waar er 6 achterin passen. Dus ja, dat doet toch, ja, uiteindelijk doet dat gewoon doen. Dat is toch eigenlijk, ja, het doel van het leven. Ja. Dus Dus ik kan zo'n 6 karmelietflesjes. we gaan ook nog een keer Urke doen bij mij. Maar dan gaan we gewoon lekker Karmelieten. Urkes karmelieten gaan we dan, ja. Dat kan ze wel beter De laatste keer dat ik op in de fiets heb gezien, langs de boom op de berg. Ja.
kost ik die goed in grap wil graven. Laatste keer even grillen is inderdaad... ja, wacht. Nee, dat zit nu het ziekenhuisblad. De beste is natuurlijk dit van de microfoon die je morgen even weten. Het nog niet weet, want ja, dit is bij één grote gezet. Hè. Laatste keer even grillen is... ja, we hebben wel een bedrijfsongeval even gehad. Dus... Arbo als over de vloer al. Ja, we hebben het even gehad. We hebben vorig jaar 4 voedzendingen gehad. Dus we zitten nu op 20%... Schadevrij. Nee, 80% schadevrij. Zo zitten we. Ja. Oh ja, dat ook niet gans, hè. Ja, is kleinigheidjes, maar die op zich ook. Kleinigheidjes. Ik heb ze inderdaad zo. Ik ga toch eens even kijken op de Instagram wat daar allemaal op staat. Dat is toch de waarheid, mag vandaag gebeuren. Ja. Ik wil alleen maar winnen. Ik wil alleen maar scoren. Ik kan het niet laten gaan. Ik wil altijd de beste zijn. Verliezen is geen optie voor mij. Dus daar doe ik echt niet aan. Deze is voor de Amsterdammer, voor Mokum, voor Johan, voor jou en mij. Voor de buurman en voor mijn moeder. De kroegbaas, de stratenmaker en de bakkerij. Schreeuwen. Ik kan het bijna niet meer aan. Ik kan alleen maar springen. Ik kan alleen maar dansen. Ik heb tranen in mijn ogen staan. Deze is voor de Ajaxie, voor Mokum, voor Johan, voor jou en mij. Voor de buurman en voor mijn moeder. De kroegbaas, de stratenmaker en de bakkerij. Want wij zijn Ajax, tot de dood. Ajax, wit en rood. Ajax, de grootste die er is. Dus als je het hebt, heb ik eens Instagram foto's op Charm gegooid.
Van harte proficiat, Thomas. Het dan niet volledig gewoon Thomas. Wat is het? Is het echt gewoon Tom? Of is- Tommy? Of is het Thomas? Het is Tom. Is het Tom? Tom. 3 letters. Hey Tom. Ja. Heb je al eens gecheckt in het paspoort? Nee, ja, zoiets kan ik niet meer. Nou, Ik geloof hem. ja, ik niet. Want ik ken ook andere lui, die hebben ook wel 3 letters in de naam. En als ze dan in het begin de keer paspoort zien ze dan toch de lange naam. Bijvoorbeeld Alvo, dat eigenlijk Helmoet. Alvo en Helmoet, ja. En dit is toch eigenlijk gewoon Bastiaan, of niet? Ja, dat gaat eigenlijk Erwin. En dit is gewoon Erwin. Ja, dan zit ik in de 12 of niet? Ik kreeg al 3 keer de vraag. Eén ding weet ik zeker. Dat zijn voor niet. Is er een hint door de zoutshooter van Willem in ben gegaan. Dat weet ik zeker. Ja, laten we maar een flauwekul maken. Wat vooral is. Bedoel ik. Op deze fantastische herfstdag met de herfstmarinades dat we allemaal gaan maken. Bas, are you so white? Die Engels is erop. Ja, jongen. Corona Engels. Kumpera, jongens. Remke zit de muziek het zachter. Jazeker. Dan kreeg je show. De camera, Erwin. Richting de barbecue. Oh, wacht. Remke kunt ik even helpen. De assistent komt even. Let op. Kumper een beeld, hè. Moest aan de zijkant Remke en ik wacht nog dingen die zetten los. Wat doe ze? Is de plank in beeld? Is dat niet goed? Nee, hebben we niet gewoon beginnen. Oh, dat is nog die grill toe, ja. Dat is die zwarte knop inderdaad. Ja, nog een beetje draaien. Nog een beetje. Ja, nou fantastisch. Hij maakt ze nu open. Wat je in beeld ziet, dat is de Big Green Egg. Bas, voor z'n wie jij is. Big Green Egg. Voor de lui die onder in de steen geleefd hebben. Wat is een Big Green Egg? Wat is anders dan in de barbecue? Ja, is groen. Groen ei noemen ze maar wel. Ja, wat is anders? Hè? Is keramisch, hè? Doordat keramische hels natuurlijk beter de warmte vast. Deze zit ook op houtskool. Barbecue heel vaak ook op briketten om natuurlijk gaat langer de warmte te hebben. Ja, het heeft heel veel mogelijkheden en ja, die kent ze natuurlijk heel vaak gebruiken. Zelfs mijn vrouw is tegenwoordig van de barbecue, dus ik heb maar, we zijn vandaag 6 jaar getrouwd. Dus ik denk, koop er maar een cadeautje, heb ik maar een large gekocht voor mezelf dan kan ze de medium hebben. En dan is hij gaat braden met maken en gaat pasta, dus zo gaat het langzaam gaan uitbreiden. Maar dan heb ik wel nog een vraag. Kent ze dan ook meer gaasschijven op zijn keramische barbecue? Want auto's hebben dat ook, als die keramische remmen hebben, dan staan ze sneller stil. Is dat met deze ook? Ja, die kent ze richting de 400 graden, hè. Dus als je die schuiven maar eenmaal opengooit, hè, is ook, ja, wat ik zei, bij een auto. Ja, die kent ze, er is zoveel mogelijkheden om makkelijker ook te sturen naar de temperatuur wat ze wel hebben. Het is echt het voor Rick Wouters, daar kent ze zelfs kabels met solderen 400 graden. Ja. Ze plukjes aanzetten, zo links en rechts. Ik wil ook stomme kal. Gooi je tank op en deze plankjes zijn ze erop gelachen. Plankjes, die heb ik al erop gelachen. Ze zijn al een beetje aan het roken. Ze gewoon echt die zalmbonbons. Die gewoon echt daar opleggen. Want dat heeft ze geschreven inderdaad, ook bij de ingrediënten van die plankjes. Dat is lekker als je die erbij hebt voor de smaak. Maar als ze niet hebt, wordt het ook geen jelle grote ramp. Kennen ze dan rechtstreeks op de grill of is het dan beter om een zilverfolietje eronder te leggen? Ja, moesten in principe, ja, ik zelf weten, ze hoeven maar een paar minuten. Hè. Het is gewoon het zalmstukjes, dus die hoeven niet gans door en door natuurlijk gaar te zijn. Een minuut of 8 op die plankjes, maar ja, die kennen ze ook inderdaad een aluminium bak of een ander bakje wat ze wel eens gebruiken. Maar ja, zo'n cederhout plankjes natuurlijk, wel lekker qua smaak. Krijgt ze een beetje de rookgeur nog eraan. Ja, dit is wat ze wil. Ik geloof dat er wel een aantal heb ik deze week, die hebben me nog gevraagd of ik nog niet met moest met bestellen. Oh, dat is ook nog in de houthandel bij ze begoos. Nee, die gingen zelf gaan bestellen. Ah, En zo, of ik ja. nog gaat nodig heb. Maar ik heb inmiddels wel nog wel geld op voorraad. Dus ik ga ze erop liggen. Dan gaan we dadelijk een minuut of 8 op 10 even de klep toe doen. En dan even daarna, als we die bonbons... Heb ze niet tegen mij, maar op de klep houden? Nee. Oh, nee. Die Remco, maar dan mogen we even wegsturen. Oh. Al is er nu alleen met kamer binnen, ik weet niet wat er dan doen is. Oh, maar dat kent ze vertrouwen. Nee, daarna als de bonbons klaar zijn,
Deze er eigenlijk dat lente-uitje, chilipeperke. En vrij je nog van de wasabi mayonaise. Hij heeft nog op het liesje gezet. Dat is er dan een beetje eroverheen. En dan kent ze die gewoon met een vurkje. Of dat is er die gaat op een bord. Ja. Of met een prikker. Kent ze die eigenlijk van een plankje. Ja, kent ze van een plankje afwijten. Oké. En afhankelijk van wie vals ze er gemaakt heeft, die kent ze er gewoon weer gaan nu erop liggen. Dus we gaan ze even erop liggen en dan een minuut of 8 tot 10 dan komen we weer. Zeker. Nou, stapel ligt nog even hier op het plankje. Dan gewoon ik in de tussen kijken of we nog gaat muziek aan kunnen krijgen. Remco is nu al de tussenhoedje knepen. Voor zijn goede waal 20 minuten bezig en hij heeft de jongen alweer pauze. Begint toch langzamerhand zo'n beetje zo'n ambtenaar te worden eigenlijk. Hè. Schumapel, zover doen we nog wel, maar de rest van het gesprek ging mij te snel. Hey, ik ben heftig met woorden aan het zoeken, ik moet het doen met mijn handen en voeten. Mocht er toen nog net zoiets zijn dat je de bonbonnetjes lekker op die plank kunt flikkeren. Geen probleem. Dan gooi je dadelijk wel een beetje de rem erop, maar ene moet een beetje voorop liggen. Dan kent je in ieder geval een beetje zien wat de bedoeling is allemaal zo van de plankje en het stapelen. Als je nu denkt, wat Bas hier op de grill legt, dat is voor 3 man. Nee, fout. Er hebben toch nog een paar eters meer erin. Dus het is niet voor dadelijk met 3 man allemaal die zalfstukjes. Dat is gewoon achterover kinkelen. Ach, hoi Remco! Hey. Welkom! Ja. Bas, kan het nu lezen? Doe het langer als we alles goed hebben. Bas, moet de rosbief van de marinade. Ja. Zalm ook. Zalm ligt erop. Dus de rosbief en de zalm. En een eigen marinade. Moet dat dan op die plank? Of wat? Ja, dat staal gewoon naast. Ja, maar goed, dat appje is al ouder, want het nee, dat stuurt hem ik net. Net? Ja. Dat kreeg ik net binnen. Van waar is dat? Van Bas Kersten. 2 deur hier hebben. Bas Kersten, de best af. Dan maar even. Wegwezen. Nee, dus de zalm en de rosbief. De rosbief ligt nog in de marinade. Alleen de zalm moet op die plank. De zalm moet op die plank. Nou, slap hem erop. Snap ik waarom thuisbezorgd zo goed is voor jongen. Mocht je nu het verschil niet weten tussen rosbief en zalm, dat is ook af. Ja, dat. Ik vorig jaar even al een beetje inderdaad gedurende de eerste uitzending en ook na de eerste uitzending een beetje verroet gewerkt van wat gaan we allemaal doen dit seizoen. Maar ja, we wisten nog niet wat voor ingenomen, wat blieft het Bas het menu verder gij. Het enige wat verwijt dit jaar is dat we een keer bij Dicht doen en een keer bij Mega en een keer bij Koen Harbers. Ja. En weer komt er nog niet. Niet per se in die volgorde. Nee, maar... Want dat ligt natuurlijk ook een beetje aan het werk. En we komen hier nog een keer terug als volle bak zon is. Daar hebben we juist afgesproken met Carmen. Dus we kunnen misschien ook gewoon alles wat staan. Ja. Daar hangt je alles. En dan komen we elke dag even kijken of hier zon schijnt zo. Een goed idee zo. Ik heb niet eens nog een goede heater regelen. Kijk, die jas aandoen. Geef ze even of wat? Kijk, ze doen allemaal goed geweest. Het is goed geweest. Verdomme. Alsof ik daar nog zit. Doe dat nu niet, want daar staan weer dadelijk ook toch. Heerlijk. Maar dan draaien we de camera aan de slag. Naar de steetisch. Ik ken me nog een keer voor meerdere keer een steetisch. Ja, alleen bij de meulen. Alleen bij Dave, hè? En bij de meulen. En bij de meulen. Maar bij Dave ging het ook gruwelijk fout. Ik ja. Op een gegeven moment gewoon met de auto door de struik. Dat is live dit, hè? Ja, dus. Al die wat doe kijken waren de homie. Oh, dat is waar. Maar die kosten zich dat niet meer ganz herinneren. Dat was eigenlijk al een beetje weg. Ik zie die laat nog kogelen vol. Van Bas even, daar heb je het de Bassie en Adriaan, de burgemeester, die hebben je al gebeld.
Zeg, eigenlijk is dit die grondvoorziening komen doen hier. Zeg, ja zeker. Ik moet een shovel voor op de Mercedes gezet, gek. En choffelen. Ik ga ze best wel zijn, hè. Doe opritten. Kent je gewoon allemaal. Jongens, mocht je nog toest een tuin gedaan hebben. Als Check je hier even een trouwens mug van de 0611. Sita. Als je mug van de zet, moet je gewoon Laat het deels niet weten. moet je gewoon goed zetten, ja. Waarom zeg ik vrijelijk shirt? Het zijn allemaal overhanen met zo'n kiekje. Hey, stop op mijn goal. Als dat nog mooi is, kan ze dus gewoon goed zetten daar. En meteen op YouTube 0 views. Voor het raam kijkt hij naar buiten. En denkt met weemoed aan de tijd dat hij gewoon nog veel te jong was te beseffen hoe mooi dit achteraf zou zijn. Hij zou alles willen geven om nog één keer terug te gaan. Hij weet precies wat hij zijn jonge ik zou zeggen wanneer hij voor zichzelf zou staan. Hij zou zeggen: kom, hef je glas met mij, nog una mas met mij, want deze mooie tijd gaat veel te snel voorbij. Dus zet de avond voor heel even stil. Gino Stijg, laat even weten, wat is het best. Ik kan helemaal knapje duwen. Het is open mic gaan we doen vandaag. Normaal dan doen we wel eens tussendoor op het knopje duwen. En dan gaan we Jelle even... Dat is aardig, je hebt reacties geplaatst, ik krijg je nog niet meer gehandeld. Oh, dat is dan ben ik wel verhouden vanaf nu de microfoon open. Het is gewoon lekker duidelijk voor iedereen. En dan kan we daar in Je weer. bent gewoon bij vooraf zeker. Nou, we kennen, misschien wat we dan ook nog even vertellen van toen we de microfoon en je uitgezet hebben toen allemaal onder vuur hebben gehad. Of zouden we dat meer doen? We hebben gewoon onder vuur gehad. Ja, ik weet het nog. Toen begon ze over en toen zei ik... Oh ja, nee, dat kan ze niet maken. Dat kan ze echt niet maken, zei dan ik. ging ze weer op uur, toen zei ik, nee, dat kan ze ook eigenlijk niet maken. Ah, laat er wel even voor hem klappen. Dat weten sommigen genoeg. Nou ja, ik ken het allemaal. Ik heb trouwens nog een nieuwtje. Ja. Truus. Is het niet open vandaag? Nee, Truus mag het terras de piano ophouden, heb je goed gezegd. En waarom? Wie heeft de café? Dit is eigenlijk niet al slecht verhaal. Benelux en in België en de Luxemburg mag de café tot piano open zijn. Dus België tot 11 toch? ja, tot 11. Dus ik snap niet waarom Truus zo vroeg toe is. Dat kent gewoon tot 11. Maar nu hoeven we het toch over cafés hebben. Ik heb gehoord dat Schoffel een ambtenarencursus heeft gevolgd. Oh, hè? Op het moment dat er weer gewerkt wordt, gaat hij met vakantie. Ja. Gewoon maar even wat ik gemaakt. Maar dan ging je het stromen doen. Ja, ik zou het wel doen, anders zo zat niks meer. Vamos a brindar por más, porque hay que disfrutar que el tiempo se nos va. Así que vámonos, que esto es entre los dos. A celebrar por nosotros que la vida es una Veerkratte Desperado. Ja. Ja, nee, dat jij dus de doorslepen, kijk je. Heb ik toch mijn vreugd nog gehad vandaag. De beweging met de opboe heb ze ook gehad, dus. Shoot! Best nog helemaal het zweten. Zeg Ron, ik kom morgen niet sporten. En dan weten ze alvast. De sport heb ik hier gehad vandaag. En ik moet er nog afbreken dadelijk. Over afbreken gesproken. Daar Ja. bestaat ik nog een appeltje met die chillen. Wij? Ja, dat is goed.
Het is één grote teringzooi, dat tafel niet. Ja. Weet je, Die past nog geen bocht meer bij. en weet je wat de chicste is? Bas en ik zo, ja, dat tafeltje is goed. Ik kan me al 6 keer. Je Pak hebt die zo wat grote. gezegd. Je pakt die grote tafel. Nee, dat past wel. En nu heb je een hoop laptops en een hoop kabels en van... Ach, kijk dan wat dat komt. Wat is er? Ja, zeker. Dat komt de jeugdprins van 2032. Maar dan van de tempelers of van de potentaten? Dat is even de rol. Prins van Abi de eerste. Is er aan het slapen, Frank? Oh, zoveel gaat stiller kallen. Of niet? Eigenlijk kingervreund daar. Je hebt net gewerkt dat je zo niet toch maar 16 kost. Dus. Ik heb wel even een vuurtje voor ja. Flampje. Als je er nu toe zou vragen tegen wij zit je is ons aan het kallen, dat kan ik niet vertellen. Nee. Dat is de mystery guest voor vandaag. Is de artiest van vanavond. Ja, hij is de artiest van vanavond, maar dat weet er zelf nog Voor een niet. kennietje Roma. Dat weet er zelf nog niet. Ik kan wel zeggen dat het einde van de co-host is geweest. Dat we vorig jaar ongeveer rond deze tijd hebben gehad. Hè. Ja. Ja, een week geleden. Om precies te zin. Gewoon niet een bek. Nee. Voor wel lang. Ja. Hallo! Ja, ik had het desperado nog, dus Zo. Ja, dit... Hebben de artiest welkom heet daar. Ja, zeker. Kans is in de wie. Zo. Jongens, gooi vooral even onder de Facebook gezien dat iedereen weer terug is. Hoor even de route. Wat leeg. Dus tot zover die editie. Die is bij mij een bij dich en een bij haar. Ja. En dat is gedrukt. Nou, dat zit wel op veer. Ja. Hoor ik nou echt al van bilanzen weer, kabaal? Of zit dat bij mij tussen de Die hoofd? is bilanzen. Als je dat nu wil, roep even Jelle haal. Moet je wel echt jel halen, Rob. Jelle haal. Tot onze microfoon het ook weer. En er zit een tussentijd wat vertraging op de lijn, dus verwachten we jel even. Zal de muziek ook nog het zachter zitten en Geurt Gans bij het. Ja, maar zoveel vertraging zit niet op de lijn. Dus in de editie bij Jeroen Lenzen. Oh, wacht, in de tussentijd kun Bas nog even laten kijken dat het plankje in de fik staat. Dat is geen ramp. Dat heurt zo. Dat geeft ja, toch die extra dimensie aan de zalm. Ik vind, maar los van alles. Dus ik nu gewoon een eigen volumeknop heb. Ja. Als ik nu nog eens een volumeknop van dicht was kregen, dan zou het helemaal laaf zijn eigenlijk. Hè. Dat is wel. Gewoon de batterieën er af en toe te halen. De batterie, ja. Duracell Remco. Je hebt dat niet van Duracell al in een tuin zitten. Ja. Bas, voorste bier, Gijs. Ik heb ze zelf aan de camera of met Remco even gaan draaien. Dan kunnen we even met kijken, want... ja.
burgerij voor 3 camera's. Maar door bezuinigingen, in de NOW-regeling zijn we niet metgenomen. Zijn we nu teruggegaan naar 2. Dat is ook, gaat makkelijker te overzien. Nou, even kijken. Hop, en nu krijg je Bas in beeld. De heeft dus de plankjes... ja, de plank is in beeld, ja. Dus, ja, deze de lenteuien, of ja, de herfstuien, de herfstuitjes zijn week vandaag, ja, qua temperatuur. De chilipeper erin. En dan doen we dadelijk nog het van de wasabi mayonaise. Voor een beetje af te maken. En dan kunnen we gewoon proeven. Dus voor degenen die niet goed hebben opgelet, Bas heeft dus extra dat cederhout gehaald om op de barbecue, op de green egg te zetten om door met te ruiken. Het is dus niet zo dat ze gewoon een schnieplanks goed de keukenkast kunt pakken en dat op de barbecue kunt gooien. Dat, het kent wel, maar het kent zijn totdat ze dan ruzie krijgen met hem, zeg maar. De rest van het huis houden. Dus, maar deze wel uitserveren op die plankjes. Ja, zeker. Dat is... Dus, mocht ze een wit tafellaken hebben opleggen, zou ik zeggen, leg er nog even gaan honger doet zo fris van de barbecue afkomen. Och, wacht, zit er zoveel vertraging op de lijn. Dit is echt... Of met Ajax weer een goal gemaakt of PSV 1 tegen, dan hoor ik ook op, denk ik. Oh, dat kan ook natuurlijk. Je kunt Feyenoord dan in tegen hebt. Jeroen, schreeuw je niet zo, ik zit de politie weer bij die gaan de beur van Paultje de leugenaar. Ja, noem wat voor ook wel als woordhoud daar. Wacht even, kijk eens in de camera en dan zet ze het nog een keer. Ik kan mijn woord houden. Veer moet ons woordhouden doen. Ja, doe Rups net verroten in die editie dan. Oh ja, nee, dat is geen probleem. Dat wordt wel een nachtelijke editie. Hey, en we hebben ook een jacuzzi. Nou, doen we van uit dat jacuzzi streamen. Hoeveel liter is hè? Zo water de goed laten, ja. Ik moet dat namelijk van mijn verzekeringsagent even vragen altijd wat gebeuren. Hij zei, luisteraar, als je de jacuzzi in is, even vragen hoeveel liter het is. Is het minder dan 200? Doe het niet. Ze hebben namelijk ooit een keer dat iemand van mijn gewicht gedaan, die heeft zich vacuüm gezogen, nooit met roetje komen. Dat is echt... Dus ja, een verzekeringsagent, het zijn goede tips waar je altijd met krijgt. Oh, ook, wacht even. Hoe is het jammer tot die tafel hier? Wacht, ik gewoon plaats maken, moment. Oh, zo ja. Ah, nou, een kratje jupe. We gaan nu proeven niet. We gaan een zalmbonbonnetje gaan vertikken. We gaan even de mond aan. Proost allemaal. Maar sta je zeil eindelijk lekker in de wind, gaat het roer meteen weer om. En dan schreeuwt ze en dan zwijgt ze, ik schreeuw en zwijg naar haar. We gaan er ook vandaag nog uit elkaar. Gino Stark. Oh ja, we waren aan Gino Stark aangekomen. Stuur nu smakelijk eten en draai wat goede muziek. Wat is bij dit goede muziek? Gino! Want de stuur is ook met Eurovisie Songfestival. Gino, ik ben het helemaal met je eens. Maar geen Eurovisie. Als het geen Eurovisie Songfestival is, dan kent het. Maar het punt als ze dit nu zei, mag ik volgende keer even mee komen zetten, want dat zijn piepers, daar mag er helemaal niks van. Open sollicitatie dit. Iedereen die geen werk heeft. Ja. Let's go! Melding af, punt. Maar maak het niet druk, weer hebben ze samen het minste werk, dus we zitten niet vol op je nog wel even. Mocht ze nu denken, ik wil die show ook eens een keer live zien, dat kent, vandaag niet. We hebben nog een paar beperkingen op liggen. Het kent de kensveur in de roet van de gaapje. Niet met de hang aan de roetkar, maar juist de route gewasje. Maar de kent zo in zitten, als ze er echt wil.
Ik ga niet herhalen wat die zus gezegd is. Ik zeg wel eens dom dingen, Remco. Maar als je aan zalmbonbons bezig bent... Nee, zo zeg ik het niet. Zo blij. Wie zei ze dan? Kijk, dan kun je een politiek antwoord. Ja, ik zei, de eerste smaak smaakt eigenlijk niet meteen naar vis. Als je geen visliefhebber bent, dan is dit echt gewoon heel goed te doen. Laat vooral ook even op de Facebook weten. Of keer intussen ook al de zalmbonbons van de grill AFUP. Of dat je ze nog überhaupt... Post even op Insta. Of drop moet leggen. Dan weet we wat we aan tempo moeten aanpassen. We zijn daar heel erg dynamisch in. Dan gooien we de rem erop. De keramische rem. En dan passen we ons gewoon een eug aan. Hè. Dus dat is een eug, aan dik en doe. Ja man, het alles van Green Egg. Een godsvermogelijk in de tuin. Baas wakker. Doe eens even in de voor de moer. Het, dames en heren, het Green Egg. Schön. Het een plank van Green Egg. Het 2 Green Eggs. Ja, moet van nog even doorgaan. Leg dat eens even goed die Green Eggs. Ja, 2 Green Eggs. Ik wil niet weten wat er met gedaan heeft. Oh, zo moet zo langs zijn dochter gaan. Over schummels gesproken. Amerika is dood. Ja. Ja, dat is ook een schummel. Amerika is ook dood. Ik heb het in de gezet gezien. Maar dat wordt niet zomaar, hè? Niet? Nee. Ja, sorry, ik word even op geen gefocust. Wat was een kikker? Ja, nee, niks. Oh, trouwens. Het Aniek dit ook in de salon aanstaan? Nee, die had vrij vanmiddag, dus... Is er wel een kikker, denk je? Ik hoop het niet. Aniek, mocht ze zin in kieken? Wat is het adres in Evenbad? Marijkenstraat 47. Steeds nog niet te koop. Maar ik heb juist met Remco al even door de tuin gelopen. We zijn ook wel even binnen geweest, want de roet achter sting open. Het huis staat namelijk leeg. Dat mag. En dan met zien tot je gaat klussen, Aniek. Weet ze er al vast. Het is niet dat ze denkt, Remco gaat niet vanavond gaat niets vertellen. Deze... Sjalt me alweer een hoop kallen met haar. Ik vanavond lekker rustig op de bank liggen. Ik zal niet meer in staat zijn om wel te kallen. Ik moet ook niet meer te veel bewegen, want ik geloof dat ik met de verzekering ze gaan ook voor de school dadelijk. Nu moet ik zeggen, voor deze stoel, dan kan ik de verzekering ze gaan verbellen. Ik wou laatst, sorry, bij eens op een barkruk. Voor de barkruk kwijt. Nou ja, ik denk dat ik de verzekering ze gaan wel verbellen. Maar die geven het meer, dus hebben we maar op Marktplaats gekeken. Hey. Heb je die stoel van Fonk? Fonk, kom in die stoel! Jan Stoffers Assurantie in Elslo. En nog niet, maar ik wil niet dat het erin gaat. Heb ze nog ouderwetse stil? Ja, nou, maar niet de hoed, dat is gewoon gezag, maar... Oh. Maar goed, ik ga rustig... Nee, ik ga niet rustig zitten. Ik ga me even in een ouderwetse stoel regelen.
Hoe is die gejupt krijgt is toch wel niet goed voor zo'n hè? Man. Dan kan ze in de verzekeringsagent wel bellen. Voor een nieuwe rukte nog. Zo is het. Het wordt helemaal Spartaanser, Remco. Ja. Maar goed, zoals ik al zei, Ron, ik kom morgen nimmer sporten. Stel je voor, ik zak door zijn sportapparaat af, toch? Zet de muziek eens even gedaan, Remco. Wat zijn we aan het loesteren? Ja, dat is het verzoeknummertje van Gino. Jeroen Lenzen, de roastbeef. Ik denk wel dat hij het goed zou doen als we dan een keer zo langs gaan. Ja, moest een uur geleden aan marinade. Als ik tegen was, zou ik wel alvast de frikadellen beginnen uit te leggen. Want allemaal die gasten van dich, ik denk niet dat ze naar je toe komen vandaag als ik dat zo al een beetje met regie. Als ze daar rosbief nu nog niet, dat moet verdoorgeven van Bas, hè? Ja. Bas, ga je het zelf zeggen? Ja, als ze de roastbeef nog niet gemarineerd hebt, zorg er even naar. Want dan gewoon wel langzaam op de barbecue liggen. Want hij moet natuurlijk wel even langzaam garen. De barbecue houdt hem op rond de 110, 130 graden als je tussenin, als ze dat een beetje kan stellen. Dan gewoon hem dadelijk in een braadpan of zo, als ze hem hebt. Niet gewoon rechtstreeks op het vuur, maar in een pan of een schotel wat ze hebt, of in een aluminium bak. En dan gewoon voor die even op het vuur liggen. Dus de roastbeef, dat moest gemarineerd zijn. Gewoon eens even kijken of we nog gaat hebben op de Instagram. Ja, ik ben net nu erop aan het zetten. We zijn nu erop aan het zetten. Ja, ik zie een bericht van Hans Koorsten. Dat moet vooral nog langs. Ja, dat moet Jorg wordt te kort. hoor. Ieder weekend in het dadelijk. Bas heeft er zelf in opgezet. Mensen niet. Wacht, dit is even gehad. Kijken. Waar van vuurtje. Oh, nog niks. Ah nee, en dan zijn we terug bij af. Dus moest je. Ja, dan moest even refreshen. Refreshen. En nog eens, want dan heb ik gewoon nog een van Bas Kaarsten. Die zijn maar gewoon anders gaan maken. Dat kan ook. Als het maar lekker is. Maar wel een urkie grillen recept. Ah, kijk hier. Waar ook is het vuur? Hoe vuur is het rook? En als je rook hoort, steeds de boete in de café. Trouwens, ik zie die foto's allemaal staan. Je hebt... Oh god, hey Siri! Hey Siri, zet het licht uit. Nee! Nu wacht even! Jonker, echt wel. De foto's die Koen Kruchten vorig jaar hebben gemaakt, die zijn wel echt helemaal top. Hè. Daar worden echt heel erg blij met Joan Rolie. in juli wat er allemaal geklikt is. Mensen die hebben nog niet gepost. Jij hebt toch ook tussenuit gehaald. Zo, nou even kijken. Hop. Ach, daar zit wel weer een beeld. Ja. Eigenlijk zoest ze gewoon ook van voeten naar Afgaar geen verschil dat ik gewoon op een kratje zet. Ja, nee. Mocht ze nu toevallig een meubelzaak hebben. Motke. En meubels hebben die we al tegen een steutje kennen. Dus even we zijn er heel erg benieuwd naar. Wat komen ze al. Jeroen, ze komen al vurig, jong. Oh ja. Het zou je natuurlijk heel goed kennen, maar het klinkt meer als ambulance eigenlijk. Ik denk dat hij dacht dat hij door de stoel afging, maar dat is dus niet gelukt. Heb je nog muziek? Of, Ja, we zitten nog helemaal op het verzoekje. Ja, maar volgens mij heeft ze de lange versie opgezet van 6 minuten, of niet? Ja, 6 minuten 44. Toen is dat nog weten. Het is een beetje zo'n pisplaat, hè. Dus Paradise by the Dashboard Light. Dat moet ik zeggen. Dan vind je elke plaat wel een pisplaat. Als ze moest, dan moest ze natuurlijk. Hè. Wie zou het met Jurgen zijn? Waar is Jurgen? Ja, dat zal nu toch wel naadgeregend zijn in dat boosje. Oh, dat bedoelt de Belgische Jurgen. Ja. Nou ja, ken ze draaien hoe ze wilt. Ik heb een Jurgen t-shirt heb ik besteld. Een Jurgen t-shirt? Ja, ik ben echt fan van hem. En wieso? Dus er zo lang tussen goed kan kniepen dat ik
dus diegene meer kan zingen, ja, dat is toch eigenlijk gewoon De gans leger wordt voor die Een opgetrokken. gans leger wordt voor de opgetrommeld. Die is 50. En neem eens 50. Ja, daar wint het Belgisch kampioenschap voor Soppie spelen wel echt. Dat is morgen gaat dat dus wil ze mij doen. Jank morgen naar de kamp in België. Versterkte ergens, doch die het leger kwijt aan. Alle lui die in die lichte blauwe pakjes lopen, dat zijn de lui die komen zeuken. Kom maar eens zoeken. Wil ze het nog spannender maken? Neem een bezoeker met. Ja, neem ze gewoon een stukje duister elektriciteitsbuus met Hans Duister. Zo ze in de luibus en dan... Wow, kijk de bas, dat kan ik niet laten zien. En gewoon even... Ik ruik normaal niet veel. Wil ze mezelf even voor de camera houden? even voor de camera. Bas. Nee, bij die, ja. Dus zeg maar boven de plaat. Oh jongens, dit Jongens, kijk toe eens even met. heerlijk. Dit is meer dan een kilo, Bas. Rosbief met likeur 43. 2,2 kilo geloof ik. 2,2 kilogram Schoot je roosbief. nog voor de gelijn toch? Ik zou hier wel een broodje van lusten, ja. Baguetje eromheen vouwen. En nou. Zwaar. Gino, ik hoop dat ze blij is. Voor gaan we weer. Vluchtje van voetballen. En het is gewoon niet zo wat Real Madrid zijn achter. Dus dan waren die geen kampioen. Wie is het eigenlijk met voetballen? Je hebt gisteren voetbal. Ja. Je loopt nog, dus het chill. Oh, dat is kans gehad. Ja, gisteren heb ik meer gelopen dan Ik gevoetbald. heb zo op het terras gezeten. Nee, we hebben gisteren tegen BFC Dames 4 of 5 gehandbald. Gevoetbald. Tegen BFC Dames? Ja, het is een handbalclub. Ja. Wat tegen af. En die Ja. houden partieken tegen ons doen. Ja, dan lees je dat. Nou ja, de warme hartige Samaritanen, die horen alweer. En hoe is de vrouwen moeten de mannen mogen met voetballen. Kongen wat dat ook moest kennen. Ja. Dat moet niet zeker horen. Ja, als we ook samen mogen douchen, ben ik het man. Ah kijk, dat komt de Abu Taboe. Daarom, ik heb altijd gezegd, korfbal is de beste sport die ze kunnen doen. Dat is een ding wat zeker is. Dat is toch dat sport waar alleen maar vooral met zo'n curve van net mogen doen, of niet? Ja. Ja, dat is korfbal. Die zusters van Beek. Jongens, gooi nog maar eens het berichtje op Facebook, dan kijk je in de tussentijd even met. Ja, want we nog even terugchecken links en rechts. Delen alleen. Zwaar druk, hé. Oh. Wat doe ik mezelf aan? Dat ene jurkje aangedaan. Ik ben te vroeg van huis vertrokken. Hier een verzoekje binnen van Kenneth Arts. Ja, de Macarena. Casual chic, anders dat hem net niet. Hoe laat gaat de laatste trein? Ik ben morgen en vandaag te vrij, man. Ben je wel gemaakt voor mij? Hoe zou het zijn? Smaakt het naar meer? Ik kan het arts uit de Macarena aangevraagd en dan reist zich dat gewoon. Jazeker, we kennen het rijden alles. Actief. Heb ze zelf ook een verzoekje. Met leuke muziek. Ik kan ze ook gewoon even appen. Ik heb mijn handen goed, mijn tanden borstel luchtje. Ja, nee, dat maakt niet goed. Waarschijnlijk blijf ik slapen. En slapen doen we niet. Nooit nauwelijks, wij gaan iets opbouwen. En waarschijnlijk blijf ik slapen. 1 date, 2 uur, 3 gangen later. Ik weet niet wat het is, maar je raakt me. En als we straks alleen zijn, wil ik Hans, het komt goed, voor komen er zeker een keer aan. Het voor vorig jaar al beloofd, maar toen was het seizoen opeens abrupt ten einde. Om tot weer van alles kost. Een rege boe. Dat kan ik heel moeilijk, hè. Maar, Dat is niet van de kou. nou ja, ik heb gewoon watertenen op dit moment. kom ik nog thuis of blijf ik Is het Bino juni? Ja, Zit ze met de winterjas aan? dit is Pinksteren. Normaal leg je gewoon langs, ja, wow, Pinkpop geweest vandaag. Ja, die liever als ik. luchtje in mijn laden. Zo zou je met Charlotte slepen daar staan. Die kans, die wordt jou gehad, ja. Ja, lekker. Dus, ja goed, zo'n Pinkpopje moet het natuurlijk gewoon nooit doen. Dat is gewoon altijd gezellig. En dat is eigenlijk inderdaad, maar dat heb ik gehad.
vragen wat ze mist. Dat ze gewoon, bluedienst alleen maar op festivals tegenkomen of op feestjes, zoals we zeggen. Vermist ze nu? Als ik slaap bij jou, als je slaapt bij mij, ga ik nooit meer wilden, haal ik kwijt. Laat vooral ook even weten in de chat, boete de verzoekplaatjes wat ze kunnen schikken. Of je er tussen de zalmbonbons allemaal op hebt. Ja. Of het gesmaak heeft. Of het gesmaak heeft. Of je ze van die grill af hebt. En nu denk ik, dat is echt een goed recept. Bas, dankjewel. Ja. Of dat je denkt, zalmbonbons. Oh, ik zit naar een verkeerde show te kijken. Dat ken je ook. Gino Sterk, bedankt voor de reactie. Waar is dat feestje? Dat gaan we dich niet zeggen. Dat is nog te vroeg. Dit is een ding, steeds gaan ze lagen en dabben. Ik wou die fles even terug in het verhaal, in het krat en duur. En zelfs dat lukt niet. Zo, we eten dadelijk ook nog slag. We hebben escargot voor je. Dat is al gewoon zo'n IK-kleurtje. Zou ik hem eens ruiken? Je ruikt dus slag. Ik gooi hem weer in de tuin. Bas, Stubbs, volgens Jesse Hoebe. Erg mooie schoenen. De enige echte Green X sneakers. Oeh. Ja, dat... Hoi, Schwamman. Bas stuurt nog wel een tikkie als je maakt de schwantings, Jesse. Zijn ze ook nog een andere kleuren te verkrijgen? Maar het schoonste is, we hebben een barbecue show. Hier zit hij gaat te zoepen en te roken. Bashoeren, wat is bashoeren? Dat is hem in beeld, best gek. Hij heeft zo zet er een lap vlees te kijken. Dat wordt ook helemaal leuer, hè? Dat is gewoon personeel. Dat is... De Hans van Wolde deed ook niks. We moeten toch eens kijken wat dat voor, wat voor kwiet zijn aan met een transitievergoeding als we hem weer op boord willen gooien. Goedkoop zal wel duurder zijn. Weet zou nog hoe we dit bedacht hebben. Wie denk je op de route doen? Ja. Dat we ook nog dachten dat we dit serieus aan bedrijven kosten gaan maken. Ja, ik zal de stad vertellen. We waren wel de eerste, meneer Piepers. Ja. Op een gegeven moment kwam iedereen ermee. Ik zag Warface met Hot Flaming Boys. Ja, noem maar op, ze hebben het gewoon allemaal gekopieerd. Midden bag. We hebben toch met dat patent aangevraagd. Ja. Maar het maakt niet uit, want uiteindelijk gaat het gewoon erom om de ideeën gewoon de wereld in te gooien. Precies, om de spas en de plezier eraan te hebben. En we hebben nog een ander fantastisch idee. Maar dat kunnen we nog even niet openbaar maken. Dat is een Belgismet van tussendoor. Het heeft met Jaap van Dissel te maken, zeg maar. Maar weer hebben we geen bazooka. Dan gooi je hem nou met een leeg flesje beer. Soort koersheet. Ja, een soort koersheet, zeg maar. Kijken we hem kan raken. Vandaag zullen we de flesje leeg maken en morgen weer gegooid. Morgen geef ik 2:15 beginnen we. €2 per flesje. Oh ja, en nog even tussendoor. De Zuzus de gans niet gewoon lekker continu doorroken. Ik heb, omdat ik nu microfoons niet meer kon swingen, ook even een microfoon van Pap geleend. Dat is al deur gerookt. Pap zei, kan ze daar een plopkap opzetten? Ook met COVID. Hij is nu helemaal ontsmet met de nicotine. Dan weet ze al. Ik is alweer een fluitje. Dat is wel even wel in de ganse dagen. Voetbal, jongen, dat geeft wie in een trein vandaag. We hebben weer een video binnen van Ramon Lemmes. Wacht, ik ga eens even kijken. Maar ik ken hem helaas niet delen, Ramon, jong. Je hebt hem persoonlijk naar ons gestuurd. Hurk even wat naar Insta. Ja. Ja, dat kennen we wel laten zien trouwens. Zo al. Dat kennen we al. Tegenwoordig kennen we alles. Oh. Toch die €1000 niet weggegooid, zeg maar. Ja, Bas, dat zou eens echt een goed idee. Ja, ik lig achter, jongens. Gewoon even wachten. Oeh, is wel strong. Voelt ze deze? Oh nee, dan moest je met de telefoon eraan halen. Ja.
Nou, dat gaat voor volgende keer. Zo. Zo, dat Macarena. Wat hebben we nu? Of wat voor van de Bas gaan kijken, of dat gaat je doen. Want dat is een flesje bier open maken, dat kent er ook weer de Weltmeister. Ja, dadelijk. Oh, dadelijk. Over een uurtje. Dankjewel. Hadden nog een beetje bonnetjes over, dat heel veel altijd jaar. En Tasja heeft op de Facebook gezien of iedereen bonbons van Substation is. Of iedereen zijn wie dus. Ach, dat zal niet tegen. Ze hebben redelijk al goed gelopen met het programma. Dat heeft redelijk kan niet, maar... En zeker even een programma. Ja. Ik zou toch een script schrijven voor een Ja. Een beetje toes vergeten. Was de best nog wel neer. Ik heb hier nog een vraag binnen, Bas. Waar komt het recept vandaan? Is dit een eigen creatie of is dit wat aangepast hebt of gewoon rechtstreeks copy-paste? De bonbonnetjes? Nee, die heb ik van een recept heb ik inderdaad uit van het World Wide Web geplukt. Ik heb het afgelopen, normaal geef als ik ben op het werk als ik het flyen, hè? Maar ja, nu door de corona zomaar een paar uur of op het werk. Dus ik heb een borrelplank gemaakt met mooie bals. En waaronder ook die zalmbonbons. Dus ik heb dat die gemaakt, ben naar het werk gereden. En het was wel, het smaakte wel. Je kunt gewoon op het werk gaan met bonbons. Ja, en ik denk dat is wel gaat voor, om ook bij Urke grillen te doen. Op zich heel simpel, je kent weinig aan fout gaan, hè. Zeker als ze zo'n rookplankje gebruikt, dan kent Ja, ze... als ik dat niet te helpen. Sommigen reden het wel fout. Ja, dat kent wel, maar in principe weinig aan fout gaan, lekker makkelijk en het smaakt goed. Dus, Zeker goed. je kent zelf natuurlijk wel een eigen draai eraan geven door een ander sausje erop te doen of een andere marinade te maken. Zo kent ze wel gewoon stoeien met recepten, dat doen we ook lekker. En zoals ik al zei, ik vind het pepertje maakt hem helemaal af, Bas. Dus, is goeie. Nou, heb ze nu zelf nog nieuwtjes die we even moeten delen hier op de video? Er zijn eigenlijk een soort gezet. Ja, precies. Dit is eigenlijk shownieuws. Beeldbuis gezet. Ja, beeldbuis gezet. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Mama, please don't worry about me. I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down En we horen dan nog even geappjes het vuur gaat uit. Ik wil het inderdaad koud horen, wacht. Gewoon even blokjes hout erop gooien. Red ze dat even alleen Remco? Ja. We gaan de flesje alweer.
fall away. We can't leave them if we stay the same. And I can't do this for another day. So let's get down to business. Verbrandig de vingers niet, hè? Let's get down, Vuur vast de vingers met al die sigaretten. give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Kan ze te gaan vragen wat ze daar zijn aan het drinken. De vreugde zit er toch af, hè. Er zit een menu zit erop, waar echt gewoon heel duidelijk staat wat bij een heurt. Basta lekker die uit wie een weltmeester. Niet één keer, maar 2 keer, maar 3 keer. En toch gestikt een appje binnen. Ja. Tot enige marinade van de rosbief. Ja. Doen we dus allemaal mee. Ja, het had me ooit eens verteld dat er 2 linkse heine heeft. Maar dat was meer op boergebied. Maar ik zit er nog een tegen op kokgebied. Boerkoken, ik heb wel mezelf meer. Er zijn hier ook Instagram stories en kijken van baggeluiten. Oh, Dat waar deed- dan? Dat deed niet met vandaag. Nee, ja, dat zijn ook gezangers. Dat heb ik de Lindeboom gezien. Dat is toch mindere kwaliteit zoals aan. Dat sowieso. En qua entourage kunnen we er sowieso in een tippe wie die hebben. Actieve enorgementen. Misschien kan Remco daar eens even de camera een beetje draaien, want Ja, dat zou nog eens een idee zijn. vandaag niet gans aan het volledige menu gehouden. Ik heb toch een beetje de presentatoren gaat even een pd'tje, een extraatje. Bovenop de asperges staan met de... gewoon Ja, ik hoor het wel gaat, maar hij zingt er net naar even. Ik Maar hoor ze piepen, ik weet het zeker. als ze even kijken op de barbecue, heb ik even voor de mannen een pd'tje gemaakt. Een oestertje met pancetta. Die oester heb ik eruit gehaald, de pancetta omgerold. Karma heb ik er met geholpen. Een beetje blikselderie, champignon, getijmd eroverheen. Laten we dat even, ja, ook een minuut of 10, ook op de barbecue. Dan ga je ze dus echt het zouten van de oester proeven met de spek eromheen en dan ook een beetje met die groenten. Leuk, tussendoor even. We hebben hem niet in een menu gezet, hè. Dat is iedereen voor zich als het wil, maar dus we zullen het receptje misschien nog wel achteraf delen als de mannen het ook lekker vonden. Maar leuk voor even. Ik heb er even inzoeken om te tussendoor. kijken. Zit het nu toe of zit het vast of gaat? Ik kan ze wel even laten zien in de camera wie het wat erin zit. Ja, zeker. Deksel ik heb eraf. hem, Wil ik eens even voor de camera houden?
Dus dit is wat we tussendoor hebben. Het soort niet in het menu. Dus zoals Bas al zei, gevuld met allerlei lekkernijen. Het staat niet op het menu, maar veel gaan het wel tussendoor krijgen niet. Dus als ze nu een beetje professioneel griller is zoals Bas, dan hebben ze dus heel veel tempo erin. Deze de goede marinades op de goede waar en dan hebben ze gewoon tijd om ze gaat dus dit tussendoor te doen. Ja, en dan gaan we dadelijk zo meteen langzaam dat we al de als ze de goede marinade in ieder geval op de roastbeef gedaan hebben. Ze niet van de zalm op de roastbeef en andersom hier 2 deuren weer. Maar dadelijk als de goede marinade, we gaan zo meteen nog even de roastbeef erop leggen, want dat moet wel even doorgaan. Bas, je hebt steeds nu op de green egg liggen. Ja. Maar kent dit op de barbecue of moet er dan per se toe zijn zoals de green egg? Nee, ik kan er gewoon, ja, op de barbecue, iedere barbecue kan ze wat toe doen. 150 graden, als ze zorgt dat er ongeveer 150 graden is. Dat zal nu gaan afgekoeld zijn, Remke wil nog een fotootje maken, maar gewoon voor dadelijk de klep toe doen en dan 150 graden en een minuut of 10, dan is het gaar. Ja, ga je eens een fotootje maken? Ja, dan moet het duidelijk zijn, jongen. Take a look and see my vision clearer. Oh, I'm gonna eat. 1, 1, 2. Begin al mee. Ja, nog niks meer gedronken hier. Paultje van gisteren hier. Waarom 11 uur in bed gevallen? En meteen de man opgelopen. Pas op, de microfoon staat aan, hè. Bas heeft gisteren al even een vuurproeven gehad. Als een paar van die pepertjes onder de tonglegs hebben, wat ze doen. Die denken niet. Die rooien. Stuk of 4. Ik kan niet zeggen. Kijk, moet gewoon culinair... Als het dadelijk even stil is, dan weet je hoe we zijn. Goed bezig zijn. De wet wanneer ze dat proeft, hè. Als ze het erin geeft, maar ook als ze het rood geeft, hè. Dan voor de rest zit er eigenlijk nog eens een... Als ze een pizza vulkaan die me al aan kent. Kent ze er alles aan. Ik wil gewoon emotioneel van dit programma. Het deed zich uit. Het raakt me op andere smaak van pillen. En was zo goed. En ik moet een grieën. Maar ja, dit is te doen, moet ik zeggen. Ja, nee, ja, dat wel. Je moet gewoon denken, het is in de wortel. Dan kan het. En het heeft ook gewoon met wist en blijvensteeds te maken. Dus massa is kassa. En het heeft niet alleen te maken met euro's, maar ook gewoon stevige aardbes. Stevig is gewoon zo. Focus op de horizon. Weten wat ze naartoe wilt. In ieder geval niet meer terug naar het putje, dat voel ik nu al. Ik zou nu nog een hap kunnen nemen, maar gewoon toch even een kleine pauze inlassen. En het bizarre is, ik weet waarom ik gewoon in mijn ogen heb staan. Maar de ene heeft me, daar heeft minstens zo'n rode kop nu. Ik ga een experiment doen.
zonder het vuurstandje die gebroken. Hey, Suze? Ramco, vanaf hier kent ze de alleen af. Ja, ik denk dat ik dadelijk in de baan mijn kom net lekker. Zeg even de bio dat het geen COVID is, maar gewoon in de peper. Maar waarom in de peper? Oh, gewoon omdat het kennen. Dat is toch dat ze echt honger hebben. Oh, ik knal je naar mijn oren, gek. Het wordt een goede Spaanse dit, hè. Wel temperament in de peper. Och, van voor. Over Spanje en Balearisch kalt. Geef ze nog? Ja, waarschijnlijk wel. Het ligt een beetje aan de regels, hè. Hier zijn ze nu wel oké, maar dan. Ja, dames en heren. Ik denk dat Aaron in de komende uur even gaat minder vertellen. Saying things I've never said, doing things I got a feeling. oh my God, when I see you I shoot it right. But I'm frozen in motion and my head tells me to stop, feeling Het is toch erg dat het niet het eerste jaar is dat ze die stommiteit 2 jaar weg is. En in de eerste op de start in 3 jaar. En ook in 12 jaar. Zou ik terug willen zeggen met jij tegen? Cause I'm frozen in motion and my head tells me to stop, but my heart goes cause my heart goes. Er was dus ook zo'n geliepje gedaan. Ik heb voor ik het zo aan, want ja, dat kent ze ook in Nederland, zeg ik. I'm thinking things I shouldn't think, singing songs I've never sung. Oh my God, when I see you I should run. But I'm frozen in motion and my head tells me to stop, feeling feelings I feel about us. Try to fight it, but it's never enough. It's more than a crush, 'cause I'm frozen in motion and my head tells me to stop, but my heart goes. Doe dit thuis niet na. Ook als er die lenzen zit, ga ik geen peper eten. Ik moet nog een stukje. Ik heb dadelijk, we waren het beste voor het. Je wil ze gaan weten wat ik allemaal hoor. Oh, dat gaat eruit, ja? Ja, ik klopt hem, ja. Oh, die begreep... die Napoleon die gaat sowieso ook de goede diefje door, hè, toch? Ook nog? Ja. Dan moet dat toch heel veel geld over de balken gooien. Nou ja, ik heb... Wat verspreek je dat? Als we naar Napoleon gaan, het steeg weer zo'n pijper met volle terras. Nee, dan heb je weer een pijper. Dat is goed, het is weer in een pijper. Dat is goed. Die vissen zich nou ter plaatse. Zeg, doe weet ik wie Jackie Baggen aan de stumcup. Oh, ik dacht dat ze aan Frans toen is nou was hem doen. Nee, dan moet ik er toch nog een kratje even achteraan houden. Wat is dat voor een playlist? Maurice X Remco. Zal Maurice kijken. Ja? Wat deed hij nog tegenwoordig zo eigenlijk? Catering aan. Oh ja, ik heb... nee, ik heb al een catering van gehad. Gewoon even een pleitje opzetten voor Rick, maar ik ben hem even aan het zoeken. Ik weet het al. Makita, Makita, Nee. Dan ben ik toch eens benieuwd wat Rick voor een pleitje dan per se wil horen. En dan zou ze die dan niet wakker bij je, man.
zegt ze. En zo is het Bino niet verwachten bij hem. Ja, ik weet niet wat ik ga rijden, dus Ja, zet hij strom maar af wat je nu hebt. oké. Reden is Ik ben zo eigenlijk... naar Halte. I beg your pardon. I never promised you a rose Ik heb er nooit geholpen. Wat? with the sunshine. Toch zit het dat microfoon best wel vaak aanstellen. Ja, dan moet je gewoon Echt van die dingen die ze niet meer zeggen. Wat ze wets van vreugde als ze gezopen. zitten. Dus niet kan ze toch nog een tandje halen zetten. Maar een ganz klein beetje. I beg your Speciaal voor ik. I never promised you a rose garden. I could promise you things like big diamond rings, but you don't find roses growing on stalks of clover. So you better think it over. When it's Mocht je de tours aanvragen, geef je wat gebeuren. Jazeker, we gaan dadelijk enorme lafvlees ook nog op de barbecue leggen. We hebben nu alleen even tussendoor de oesters hebben weer erop liggen. Maar laat vooral weten of je met de zalmbonbons en tussen zoiets zit allemaal. So smile for a while and let's be jolly. Love shouldn't be so melancholy. Come along and share the good times while we can. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime. I beg your pardon. I never promised you a rose garden. I could sing you a tune and promise you the moon, but if that's what it takes to hold you, I'd just as soon let you go. But there's one thing I want you to know. You better look before you leap, still waters run deep, and there won't always be someone there to pull you out. And you know what I'm talking about. So smile for a while and let's be jolly. Love shouldn't be so melancholy. Come along and share the good times while we can. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime. I beg your pardon. Ja, waren een heerlijk plaatje voor speciaal voor Rick. Ik moet even gaan pluggen. Bas is daar vorig jaar met begonnen op Spotify. Mini in de mix het de playlist. Ja, de echte koffieggangers weten natuurlijk wel wat we ermee bedoelen. Dus als je nu eens heerlijke zondagmiddag muziek wilt vrijen, tik ze op Spotify in. Mini in de mix. Er staan intussen een kleine 196 ja, echte koffieknallers. Vonknallers eigenlijk. Ja, vonknallers, zo moet ik het zeggen. Dus hup ze een beetje heimwee. Zet dat muziekje in ieder geval lekker op de achtergrond aan. Dan kan ze tussen de meest waanzinnige plaatjes voorbij komen. 196 knallers staan op. Ja, knallers. Gewoon lekker, relaxte muziek. Was de doos van Chris, zeg maar. Over doorsje gehad. Ik ga nog een doos opleggen. Dan gaat er weer met de pipa. Het waren wel steeds kleinere hapjes. Ik ben ook een beschaafde jong. Denk ze. Denk ze doen. Ik ken me beter. Ik ben gerne abgekomen. We gaan weer een wedstrijdje doen volgende keer. Du kommst dit seizoen van Peppers en eten. Ik ben mee op Napoleon op het terras. Doen we een weddenschap. Kom maar op. Ik heb madame Jeannette achter de kiezen. Denk ze dat ze het beter kent? Laat maar komen. Oder Autostopp und einfach weg.
Die Sehnsucht in ihm wurde wieder wach. Noch einmal voll von Träumen sein, sich aus der Enge hier befreien. Er dachte über seinen Aufbruch nach, seinen Aufbruch nach. Ich war noch niemals in New York, ich war noch niemals auf Hawaii, ging nie durch San Francisco in zerrissenen Jeans. Ich war noch niemals in New York, ich war noch niemals richtig frei. Einmal verrückt sein und aus allen Zwängen fliehen. Ramko? Ja. Ik heb een verzoekplaatje. Ademnood. Kurzsongfestival. Nee, dat is geen Songfestival. Haus mit Bonawachs und Spießigkeit. Die Frau rief, Mann, wo bleibst du bloß? Dalli, Dalli, geht gleich los. Sie fragte, war was? Zoals je al in de gaten hebt, beloof ik een beetje goed vandaag. Zoals gewoonlijk. Ja, daar kun je zo dan nog. Ja. We zijn eigenlijk een beetje op het wachten. Ik weet het niet zeker, morgen vroeg maak ik groene sambal. Ich war noch niemals in New York, ich war noch niemals auf Hawaii, ging nie durch San Francisco in zerrissenen Maar heb je dat van meer moeten lachen? Helemaal meer lachen. Ja. Ik wil toch helemaal niet over het lachen. Ik wil toch helemaal niks te lachen. richtig frei. Kapot. Einmal verrückt sein und Nou, heb je nog een goede grap? Ja, wacht. Laat het komen. Ik heb ook gewoon een speciale nummertje voor dich. Ja, dat is inderdaad een goed nummer. Ja, dit is wat Doobie Dick was. Ken ze, Dat is het echt zwaar, hè? ja. Maar, Er is ook meteen die Al Village voor. stel die voor een soort op de stoel, dan zou ik niet op de grond. Zo zwaar eigenlijk. Heb ze knuppelen filmpjes in de net? Ja. Ik kreeg hem niet goed, hè? Ik kreeg er over door. Ah, En fantastisch. dan denk ik zo, wat is dit weer van een link? En dan komt dat knoerheilige geluidje van ze. Knuppelen TV, aanrader. Op Facebook en op YouTube. Wacht eens even, ik heb een idee. Wat wil ze maar aan hebben? Kijk, eens hoe gaan doen? Ja, jij het gaat doen. Oh, wacht. We gaan het vleesje. Gaan we naar de oesters kijken? Ja, het neem ik aan. Ja, we kunnen gewoon langzaam de roastbeef op de barbecue liggen. Probeer rond de 110, 120 graden de barbecue. Als je dat hebt, de kerntemperatuur moet ongeveer 45 graden zijn. Hè. Dus, Nou, ik ben wel 100 graden heb ik kerntemperatuur, kerel. ja, dat klopt. Ik hou het wel even in de gaten. Als ze nu gewoon nog erop ligt, gaan we de thermometer erin zetten. Dus dan zeg ik dan ongeveer wanneer het hoeveel graden is en dan een half uur eraf. En dan kunnen we dan langzaam nooit. Dus de geest nu het vlees op de barbie gooien? Ja. Nou, goed. Ik zoom even uit. Mocht je je nog afvragen waarom zit er nu de camera op te langeren. Bas heeft niet ene, maar 2 big green eggs. Mocht je het in de kop halen, want ik ga me dan eens even een stikje vanavond bij hem achterom. Nou ja, als ze 6 man metneemt, krijgt ze misschien door de tuin gelucht, maar laat maar stand ze over de shot in Chris, want dat niet te doen, dat denk ik. Maar hij heeft dus de tweede, is ook een little, is een little green egg, zeg ik dat goed, Bas? Medium. Een medium green egg. Ja. Helemaal
Dus het vlees, dat kent erop. Wist ik gewoon hoe het eigen show een kijken, Ramke? Ja, Sylvan vroeg me. Ik ken de livestream niet van hem. Dus ik heb hem even doorgestuurd. Nou. Als je nu denkt, gaan we eens een schroeven. Nee. Je hebt het gewoon echt zwaar. Ik ben niet lentjes van de tafel aan het halen, niet. Nee, ik heb geen koffie. Wordt het wel een beetje sweet. Of alles behalve dat. Wow, het is wel echt mega. En dan gaan we gewoon nog een kamplijstje draaien. Weet waar je huis woont. Ik vergeet nooit meer die dag, toen ik jou voor het eerst daar zag. Die lieve ogen zo stralend en zo mooi. Stralend keek jij mij toen aan. Ik wilde zo graag naast je staan. En voor Keepers, het wordt hier gewoon met z'n Ja. allen wordt hier uitgezet. met je gaan. Ook nu met jou hier over straat. En weet dat jij We gaan ook door met deze mij muziek. nooit verlaat. Als Basje met zingen, dan is het klaar. De wensen kwamen uit. Jij bent voor mij een koningin. Ik gaf jou ooit een gouden ring. Ben nooit alleen. Ik denk al wat miste. De miste een bepaalde bite. Oké. Als je nu denkt, wat moet ik met de gender? Daar heb je dus op de zalmbonbolletjes gemotten. Heb ze hem erop gedaan, laat het even casseren op het putteke. Dat is een hele minuut hoe dat dan in ieder geval oefent. En laat ons ook weten wie het smaakt. Ja, ik heb hem toch wel even zorgen. Ja, ik ook. Die was wel zeker. Een mooi gezin Ja. gaf jij aan mij. Een grote liefde, ja, hebben ze? dat ben jij. Jouw grote hart. Ah, ik ga je wel stok. Er een breedbeeld van.